Hallo allemaal, welkom op mijn kanaal. Ik ben vandaag bij jullie met een shoplog. Een hele leuke shoplog, al zeg ik het zelf. Ik heb namelijk de nieuwe herfst-wintercollecties van zowel Essence als Catrice gekocht. En die wil ik jullie graag gaan laten zien. Die wil ik met jullie doornemen. Uiteraard komen hier testvideo's van. Maar ik dacht, misschien is het ook wel leuk als we gewoon eerst eens gaan kijken wat ik allemaal heb gekocht. En wat op basis daarvan mijn eerste indruk ervan is. Dus laten we gauw gaan beginnen. Ik heb het verdeeld, Catrice. Essence, andersom, Catrice, Essence. Ik heb het meeste besteld bij Boosie Shop. Ik heb een aantal dingen nog gekocht in Duitsland. En helaas mis ik ook nog wat. Waar ik wel een beetje van baal. Weet je, laat ik daarmee beginnen. Want dan beginnen we met Essence. Ik wilde heel graag de concealer nog hebben, maar die hebben ze niet meer in mijn kleur. En ik wilde heel graag de poeder van Essence. En die hadden ze ook al heel snel niet meer. Dus die twee producten heb ik helaas niet. Maar verder heb ik alles kunnen scoren wat ik graag wilde. Dan begin ik even met iets wat volgens mij niet per se bij de nieuwe update hoort, maar wat ik in Duitsland zag staan. En dat was een UV Gel Nail Polish van Essence. Die hebben UV nagellak. Ik wist oprecht niet dat ze het hadden. Het is een hele mooie rode kleur. Echt zo'n chique rood. Echt een hele mooie kleur. Heeft deze kleur dan ook nog een naam? Dat zal vast wel. Retastic. En ik heb dan de UV Gel Nail Cleaner gekocht. Bij andere merken, duurdere merken vooral, kost de nail cleaner zo belachelijk veel geld. Dat vind ik echt niet normaal. Maar goed, die heb je wel nodig om het plakkerige laagje eraf te halen als je klaar bent. Nou moet ik eerlijk bekennen, ik gebruik nu gewoon standaard alcohol. Gewoon alcohol. Dat las ik ergens dat het kon en dat werkt inderdaad prima. Maar hiervan dacht ik wel, laat ik het op zijn minst proberen. En dit is ook om vooraf je nagels goed schoon te maken. Dus ik heb die gekocht. Het was misschien een beetje een impuls aankoop, maar ik heb hem wel. Oké, dan wat betreft echt make-up heb ik sowieso de Essence Wonderful Primer 5-in-1. En dan in de kleur Light Medium, want ik moest een kleur kiezen. Terwijl het een primer is. Ja, vond ik toch bijzonder, maar oké. Het zal, ja, kijk, het heeft een kleur. Nou, ik vind die kleur wel meevallen. Ja, op mijn vinger kan je het wel iets beter zien. Nou ja, goed. Ja, ik ben hier gewoon heel benieuwd naar. Heel eerlijk, de Essence primers geven me over het algemeen niet dat ik denk, wauw, dit is een verschil. Maar hey, ik wilde hem wel proberen. Er zit SPF 30 in. Hij primed. Nou, wat geinig voor een primer. Hij hydrateert, hij maakt je poriën minder en hij evens de skin tone. Dus op zich allemaal goede claims. Nu nog afwachten of hij de claims ook waar maakt. Dan heb ik, omdat ik namelijk de Baby Got Blush en de Baby Got Light, hoe heet dat ding? Die vond ik fantastisch. Heb ik de Baby Got Bronze gekocht. Want je had deze en je had zo'n Drunk Elephant-achtige dupe, zo'n bronzing drops. Heet dat zo? Ja, volgens mij wel. Maar ik heb dus voor deze gekozen in plaats van voor de bronzing drops. Want ja, om daar twee bronzers te kopen, dat vind ik een beetje onzinnig. En toen dacht ik, wil ik deze of wil ik de bronzing drops? En toen dacht ik, nee, ik wil deze. Maar goed, de bronzing drops is ook nog een optie. Maar ik heb dus deze gekocht. En die heb ik in de kleur 20 gekocht. Want ik had het idee dat de kleur 10 ontzettend grijs was. En aangezien ik wel een bronzerkleur wil en geen contourkleur, dacht ik, ik ga voor de kleur 20. En ik hoop dat deze net zo goed gaat zijn als zijn blush en highlighter vriendjes. Dan hebben we nog een hele geinige blush. En dat is de Juicy Melon Tinted Lip and Cheek Balm. Dit is dan hoe het eruit ziet. Het is net vaseline. Ja, dit doet toch niks? Dit gaat toch helemaal niks doen? Oh, wacht, er komt nu kleur. Is het zo'n ding wat zich aanpast aan de pH-waarde van je huid of zo? Ja, want kijk, op mijn vinger geeft hij wel degelijk kleur af. Op mijn hand daarentegen een stuk minder. Ja, ik weet ook niet of dit mijn product gaat zijn. Nou moet ik heel eerlijk zeggen dat ik hem zag online en dat ik toen al dacht, ik weet niet of ik dit wil, want inderdaad, het voelt echt als vaseline. Ja, nee, ik weet niet of ik hier nou heel gelukkig van ga worden. Maar goed, we gaan het wel proberen, natuurlijk. Het hoort bij de nieuwe collectie, dus ik ga hem lekker uittesten.
En dan ga ik jullie laten weten wat ik hiervan vind. Dan hebben we nog zo'n product waarvan ik dacht, Essence, gaan we terug in de tijd? Maar goed, de Essence Baby Got Halo Glow Highlighter. Let op. Wat is dit nou? Ik hoop zo dat dit gaat meevallen. Oké, fair enough. Zo ziet hij er op zich wel mooi uit. Hij voelt wel heel vettig aan, maar dat doen de blush en de bronzer ook. En daar heb ik geen problemen mee. Er zitten wel echt glitters in. Ik weet niet of ik dit mooi ga vinden. Nee, dat vraag ik me heel sterk af. Ja, hij heeft ook weer zo'n geur. Waar ruikt hij naar? Snoepjes, maar wat voor snoepjes? Nou, ik weet het even niet. Maar goed, de Baby Got Halo Glow Highlighter. Dan hebben we nog een hele simpele oogschaduw. De Essence Soft Touch Duo Eyeshadow. Deze. En dan is dit hoe het eruit ziet. Die had je in verschillende kleuren. Dan hebben we een matte en een shimmerkleur. Ja, ik denk wel dat het er heel mooi uit gaat zien. Het is een hele simpele ooglook. Maar ja, ik denk wel dat het gewoon heel mooi gaat zijn. Ja, nee, ik heb hier op zich geen problemen mee. Nee, zou ik dit heel gauw kopen als ik dit niet voor YouTube zou doen? Dat denk ik niet. Maar nee, ik vind het niet erg. Het is wel gewoon lekker makkelijk. En zeker als de kwaliteit gewoon goed is en het ziet er mooi uit, dan is dit perfect om gewoon mee te nemen als je eventjes weggaat. Als je een weekendje weggaat of als je een nachtje weggaat. Weet je, als je één dag weggaat en dit is alles wat je bij je hebt of wat je mee hoeft te nemen, dat is ideaal. Dus nee, ik vind het zeker niet erg. En als de kwaliteit dan goed is, dat is natuurlijk wel de eis, dan ben ik er best over te spreken, denk ik. Dus die gaan we ook lekker uitproberen natuurlijk. Dan nog iets waarbij ik ook dacht, gaan we terug in de tijd? Maar hey, misschien kan ik het gebruiken, want ik ben een ramp met eyeliner. Want Essence is uitgekomen met de Quick Wing Stamp Eyeliner. Dit is hem. En dan heb je aan de ene kant een stempel. Kijk. Die best prima stempelt, moet ik zeggen. En dan heb je aan de andere kant een pen. En dan kan je natuurlijk, hoe gaat die dan zo? Dit slaat natuurlijk nergens, dit wordt een pijl wat ik nu aan het tekenen ben. Maar dan snap je in ieder geval even het idee. Nou, dat is het idee. Dus stamp en dan de rest. En aangezien ik werkelijk waar niks kan met eyeliner, maar echt niks. Ik heb het echt heel vaak geprobeerd, maar ik ben echt verschrikkelijk. Gaan we nu gewoon kijken of ik hiermee wel wat kan. Ik heb overigens wel het idee dat de stempel wel vrij dikkig is. Dus dat je wel ineens een gigantische eyeliner hebt. Oh, het is wel even belangrijk om te weten. Er staat, dat staat erop, store stamp down. Dus je moet hem met de stempel naar beneden opruimen, zeg maar. Dat vind ik wel even goed om te weten. Dus ik ga hem nu ook braaf zo neerzetten. En dan het laatste product van Essence, dat is de Juicy Balm Glossy Butter Balm. Deze. Oh, dat is er zo eentje, die kan dan vervolgens niet meer terug. Oh, dat vind ik alweer ruk. Oh, helpie. Oh, het is heel dun. Oh, dit wordt hem een bende. Dit is ook zo'n product van vroeger, heb ik het gevoel. Ik heb een beetje het idee alsof Essence heeft gedacht, weet je wat we doen? We gaan even een paar jaar terug. Ben ik de enige die dat gevoel heeft? Nou ja, goed. Die hebben we dan dus ook nog. Dus die gaan we ook gewoon uitproberen. Ik zag een vlieg door het beeld gaan. Zagen jullie hem ook? Dat was Essence. Zoals jullie misschien gemerkt hebben, ben ik niet heel erg wild enthousiast over. Maar we hebben ook nog Catrice. Daar ben ik iets enthousiaster over. Dus laten we dat eens gaan bekijken. Volgens mij heb ik alles van Catrice wel weten te scoren. Denk ik. Ja, volgens mij wel. Of in ieder geval alles wat ik graag wilde, heb ik weten te scoren. Dan beginnen we met een nieuwe foundation. Catrice is uitgekomen met een nieuwe foundation. En die heet de Invisible Cover Foundation. Die heb ik gekozen in de kleur 30N. Ik zag ze online bij Boosie Shop. Toen zat ik een beetje rond de, ergens tussen de 5 en de 10 te kijken.
En toen zag ik ze in de winkel in Duitsland. Of in ieder geval, ik zag de testertjes. En toen viel mij op dat ze wel heel licht uitvielen. Had ik het idee in ieder geval. Want nogmaals, dit is de kleur 30N. Dus ik ben uiteindelijk voor een donkerdere kleur gegaan dan ik in eerste instantie had bedacht. Ook een beetje. Top. Ja, want kijk. Hij is zelfs nog wat grijs. Dit is misschien ook mijn kleur gewoon niet hoor. Ik heb ook het idee, normaal gesproken moet ik altijd voor een natuurlijke ondertoon gaan. Maar ik heb een beetje het idee dat dat bij deze misschien toch niet het geval is. Hij is een beetje grijzig. Zien jullie wat ik zie? Nou ja, goed. Ik heb in ieder geval de kleur 30N genomen. Mocht ik het nou een hele fijne foundation vinden, maar de kleur is het niet, kan ik altijd nog een andere kopen. Hij heeft een natuurlijke matte finish en je kunt hem 16 uur comfortabel dragen. En hij is hydrating. Ja, ik ben heel erg benieuwd. Eindelijk weer eens een nieuwe Catrice Foundation. Dus ga ik lekker uitproberen. Ondanks dat de kleur het misschien net niet helemaal gaat zijn. Maar goed. Dan heb ik van Catrice wel de poeder weten te scoren. En dat is de Bright & Blur Loose Powder. Catrice is ook meegegaan met het roze poedertje. Dat heeft Essence ook gedaan, alleen die kon ik dus niet krijgen. Essence die heeft zo'n 3 verschillende kleuren wat dan bij elkaar komt. Snap je wat ik bedoel? Waarvan is dat? Wie heeft dat als eerste gedaan? Givenchy? Klopt dat wat ik zeg? Nou, weet ik even niet. Maar goed, die van Essence was al uitverkocht. Die van Catrice heb ik in Duitsland gekocht. En die heb ik in de kleur 010 Soft Pink. Heb je daar dan ook verschillende kleuren van? Volgens mij niet. Volgens mij was dit het gewoon. Maar goed, het is zo'n roze poeder. Ja, ik ben heel benieuwd. Ik weet nooit zo goed wat ik hiervan moet vinden. Ook dit gaan we gewoon lekker uitproberen. Dan heb ik de Blush Affair. De Cream & Powder Palette. Deze. En die heb ik in de kleur 010 Stunning Strawberry genomen. Ik wilde eigenlijk de allerlichtste. Maar nou ja, bij Boozy Shop waren ze al heel snel uitverkocht. Daar hadden ze alleen nog de allerdonkerste juist. Ja, je zou nu denken dat 010 dat de lichtste moet zijn. Maar nee, dat was echt niet zo. Het was ook nog een soort van, ja, een beetje koraalkleur. En ik wilde eigenlijk de koraalkleur. Maar goed, die was er niet. Dus ik heb deze gekozen. Nou, ik vind de cream helemaal niet zo heel creamierig. Eerlijk gezegd. Ah, jawel. Ja, toch wel. Oh, het is wel heel intens hoor. Hier moet ik wel voorzichtig mee gaan doen. En kun je nagaan, dan was er dus eentje die was nog donkerder. Eén voordeel voor de echt donkere huidjes is er eindelijk eens een keer een goede optie binnen de budgetmerken. Oh, en hij steent. Oh, jongens. Oh, helpie, pellepie. Oké, dit wordt ook spannend. Maar goed, een blush duo. Nee, op mijn vingers wil het er echt niet af. Op mijn hand heb ik het er redelijk afgekregen, maar mijn vingers wil echt niet. Nou ja, goed. Regelmatig mijn handen wassen. We gaan door met iets voor de ogen. Ja, we gaan door met de ogen. Want ik heb namelijk de Catrice Grip to Last Eyeshadow Primer. Deze. Ik ben heel benieuwd. Ja, ik ben echt heel benieuwd. Ik ben altijd op zoek naar een goede oogschaduwprimer. En als dit wat is voor de prijs, dan ben ik helemaal gelukkig. Ja, er staan een kleur op. 010 Made to Stay. Maar volgens mij was er maar één kleur hoor. Heeft het überhaupt een kleur? Nee, het heeft niet eens een kleur. Nee, gewoon echt totaal niet. Het is helemaal doorzichtig. Overigens, als ik het nu zo uitblend, kan ik het me bijna niet voorstellen dat dit iets voor je oogschaduw gaat doen. Maar echt niet. Nou ja, goed. Ook dit gaan we gewoon lekker uitproberen. Dan, om bij die oogschaduwprimer te matchen, heb ik 2 producten voor de ogen. Ik heb het oogschaduwpaletje met de blush en de highlighter erbij, die heb ik overgeslagen. Ik ben lekker voor nieuwe producten gegaan. Tenminste, dat andere was ook een nieuw product, maar echt nieuw. Snap je wat ik bedoel? Dit is de Catrice Aloe Vera, geen idee, eyeshadow stick. 020 Touch of Rosé. Dit is hoe die eruit ziet. Heel mooi. Ja, ik hoop echt dat die goed gaat blijven zitten. Want ik vind hem heel erg mooi. Ja. En dan heb ik nog een liquid eyeshadow. En dat is de
Space Glam Liquid Chrome Eyeshadow. En die heb ik in de kleur 030 Galactic Glamour. Je had hem ook nog in een beetje een rozige kleur en in een blauwige kleur. Oh jongens, als dit goed blijft zitten. Ik wou net zeggen, die camera die pakt hem echt niet op. Maar moet je kijken. Ja, en heel eerlijk, in het echt is hij nog gaver. Ja, hij is echt heel gaaf. Hij is wel heel waterig en ik ben bang dat hij dus gaat kriesen bij het leven. Maar ik vind hem heel vet. Ik denk ook dat je ze best goed over elkaar kan dragen. Want kijk, deze kleur. Ja, ik had deze er alweer afgehaald, maar als je deze kleur pakt en dan die eroverheen. Ja, dan denk ik dat het best vet is. Ja, heel erg cool. Gaan we ook lekker uitproberen. En ja, wat ik zeg, ik hoop dat hij goed draagt. Maar daar hebben we de eyeshadow primer voor. Want hey, grip to last. Twee nieuwe producten voor de ogen. Leuk. En dan heb ik nog een nieuwe mascara. En dat is de Perfect Duo XXL Effect Mascara. Deze. Nou ja, ik ga het jullie gewoon laten zien. Wat mij opviel, was dat we... Nou oké, dan hebben we hier dit borsteltje. Ja, oké. Waar trouwens echt heel veel product steeds op komt, is me opgevallen. Kijk, ook op het stokje, zeg maar. Dus of er is iets mis met mijn binnenkantje, of dit is gewoon wat hij doet en ik hou daar gewoon niet van. Dat is ook een optie. Dat was de volume kant. En dan heb je de lengtekant. En moet je kijken wat een klein gekkig borsteltje dat is. Ja. Ik vond hem bijzonder. Ja, dat was wat ik ervan vond. Ik vond hem bijzonder. Maar goed. Ik heb een nieuwe mascara en die gaan we gewoon lekker uitproberen. Ik ben benieuwd. En dan heb ik nog twee producten voor de lippen. Allereerst heb ik een Creamy Nudes Lip Pen. Deze. In de kleur 020 Daytime Nude. Mooi. Ik wilde gaan zeggen, ik dacht namelijk dat het echt mijn soort nude was. Ja, het is echt wel hetzelfde hoor. Maar ja, het steekt natuurlijk een beetje af tegen dat wit misschien. Nou ja, goed. Het is misschien toch iets donkerder dan mijn gemiddelde nude. Maar god, dat geeft niet. En ik heb, daar ben ik heel nieuwsgierig naar, de Care in Colors Lip Balm. Die had je in heel veel kleuren. En ik heb hem in de kleur 020 Feeling Pretty. En ik dacht, die kunnen vast goed gecombineerd worden. Ja, dit is gewoon een tinted lipbalm. Niet heel interessant. Hebben we er inmiddels al, weet ik, veel van. Dus het is ook geen heel spectaculair product, maar prima. En dan was dat ook alles van Catrice. Wat ik in ieder geval heb gekocht. En wat ik lekker ga uitproberen. Mocht je nou de video's waarin ik de producten ga testen niet willen missen, vergeet je dan vooral niet te abonneren. Doe ook even het belletje aanzetten. Dan weet je altijd wanneer ik iets upload. En dan wil ik jullie heel erg graag bedanken voor het kijken. Mocht je het nou een leuke video hebben gevonden, doe dan even je duimpje omhoog. Vergeet je dus niet te abonneren op mijn kanaal. Daar zou je me heel blij mee maken. En dan zie ik jullie heel graag bij de volgende. Doei doei!